Eindelijk wordt die tv-kantine wordt eens grappig, want we gaan het roosten. En daarom zit Erika Terpstra er ook, die dacht gelukkig weer eens wat te vreten. Heerlijk die lachende gezichten terwijl je ze ziet denken, ik wil dood. En omdat niemand grappen kan maken, behalve ik, doe ik deze zelf maar. Hitler en ik hebben veel gemeen. We hebben allebei een micropenis, alleen die van mij, die zit tussen mijn ogen. En niemand kende ons, totdat we mensen gingen roosten. Deze grap is niet van mezelf, maar gewoon vertaald. Geloof me, de roast, dat is moeilijk om te maken. Het is al jaren een succes in het buitenland. Maar bij de Nederlandse versie moet je eerst een vertaler inhuren om de grappen te vertalen die van het internet gejat zijn. En dan grappige BN'ers inhuren om ze voor te lezen. En dat laatste, dat lukt maar niet. Dan was hij van Zoendos, eerlijk is eerlijk, niet eens slecht. Wat iedereen had verwacht. Het was gewoon heel slecht. Ik ben terug, mensen. Ik ben terug. Even een tip hoe je roost. Je slist er wat op los met hoge energie. Je doet of je een beetje kwaad bent. Zo van, ja, dit punt moet echt gemaakt worden. En je schreeuwt wat. Maakt niet uit wat de tekst is. Als je echt wil lachen, moet je gewoon een gekke, rare kop hebben. Dus dat wordt een gegarandeerd succes straks met Ellen Bandita. Die de dochter van Patricia Pai heeft gedumpt omdat zij eerder een snor kreeg dan haar. Ik ben weer terug. Ik ben weer terug. Het is trouwens de eerste keer dat ik mezelf niet grappig vind. Dat is gek. Net als Erik Dijkstra. Jongens, ik zeg het maar eerlijk. Ik schaam me voor mijn imitatie. Met dit verschil dat Erik Dijkstra nooit grappig is geweest en zijn imitatie wel. Klopt niet. Klopt niet. Humor is niet makkelijk, mensen. Ik weet het. Oké, Twitter, dat is grappig. Maar die mensen hebben het ook makkelijker. Als je echt wil lachen, hoef je alleen maar naar hun profielfoto te kijken. De Zoendos nemen ze een Twitter-account. Hilarisch. Net als het programma Mol Talk van de Avrotros, waar ze kijken wie de boel opzettelijk vertieft in het buitenland. Beetje wat Erika Terpstra ook doet met de reisprogramma's. Maar holy fuck, wat een enge sekte leiden Chris Segers en Margriet van der Linden. Wie is de mol? Die zit gewoon verstopt in het haar van Margriet van der Linden, omdat niemand in de hol wil kruipen.